Prachtig waar dit weekend. En morgen zult een nog mooiere dag weer als joet. Maar nog wat hegere temperatuur. Maaitijd en nog eens een keer maaitijd zwaar. Joen en vannacht lijkt het wel even wat winter. Temperaturen staan tussen de 0 en de 2 graden. En op Eiland zijn 3, 4 graden boven 0. En er is oeral kans op mist, maar ik oeral kans op frost en groen. Soms misschien wel zwieren groen frost. Dus plantjes die er net zien kunnen, even afschermen. De wind die komt vannacht uit het noordoosten en het oostenwaai, zal zwak of matig wezen. Ik denk meestal zwak. En dan terug naar morgen. Dat mooie waar, die zinnen erbij. In de maand die het eerst nog mist, dan de zinnen en dan blijft die zin ik. En dan hebben we toen temperaturen. Ik denk zo om en bij de 16 zonnetje of 18 graden op het Vesterloon. Zeg maar 16 tot 18 graden. Op de Eiloon 14 of 15 graden. Die toch dus goed mooi. En de wind uit het oosten en noordoosten waai zwak of matig. In de nacht naar Manjeta bij kans op mist en staan fruitzin. Fruitzin naar Manjeta nog wat hegere temperatuur. Staan 17 graden. Zinnen, maar staat gewoon ik bewolking. En dan wordt het kouder. Op deze maand, ik heb op zo'n over 12 graden deze dagen. En ik heb op zinnen en nog altijd een droegvaar. Want het zou nog waanzin wel eens goed aardig wezen kunnen. Dan kan er wel eens flink wat rein komen. Maar de natuur roept er ik om. En we moeten manje maar weer even in het waasje.